op dit moment geen abo per meer. Goeiedag en welkom bij deze uitzending van Kulturu TV. Vandaag is het eigenlijk een droevige dag in Suriname. Het is een dag van nationale rouw in verband met het bootongeluk dat in het Marowijnengebied is gebeurd. Middels deze wensen wij de nabestaanden heel veel sterkte toe in deze dagen. Maar ja, zoals het leven gaat gewoon verder, het leven gaat gewoon door. En vandaag zit ik wel met een hele bijzondere persoon. Een persoon die, ja, wat zal ik zeggen, vaak overgesproken is. Zelf vaak te horen is. Van de ene naar de andere partij ook is gegaan. En vandaag gaan we met hem praten over hoe verder. Welkom, Cibrano. Nou, goeiedag ook van mijn kant aan de kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Mijn naam is Cibrano Piqué. Dat hebt u niet gezegd, want niet iedereen weet het. Cibrano Piqué, ja, zeker. Hoe verder nu en waar we nu zitten. Juist. Dus daarover wat we zullen praten vandaag. Nou, hoe verder, dat weten we allemaal. We hebben geleerd uit het verleden. We Surinamers zijn iets wat vooral politiek bewuster nu geworden. Ik ben blij. Ik heb natuurlijk ook een wezenlijke bijdrage daaraan geleverd, ondanks ik het zelf zeg. Men is ietsje wakker nu. De verkiezingen zijn achter de rug. NDP komt als winnaar uit. Er is een combinatie nu. Voor mij is het de dream combination. Ik hoopte altijd op zo'n combinatie. Alles gewoon behalve de VAP. Gewoon strikt gewoon alles behalve de VAP. Waarom? Nou, er is bepaalde informatie die je niet altijd deelt of zomaar deelt. Omdat het soms te gevoelige informatie is. Dus ik wil het gewoon houden op het beeld dat de VAP ons heeft gegeven. Sedert Chandrika Persat Santokhi voorzitter is geworden van de VAP. De VAP die we hebben gezien de afgelopen 5 jaar, is niet de VAP die mijn oma heeft gekend. Het is niet de VAP die Suriname heeft gekend. Het is een hele andere transformatie binnen de VAP. Die man is gekomen als voorzitter en natuurlijk president geworden. En hij is gelijk gestart met het oorlog voeren tegen de bevolking. Die man heeft de arrogante houding aangenomen tegen ons. Nadat zijn leugens ontdekt werden. Die man heeft puur vijanden gemaakt met de bevolking. Hij heeft weer gezorgd voor de splitsing tussen Kuliboy en Blakaboy. Dus hij heeft ons teruggebracht naar een tijdperk waar we niet meer over wilden praten. Maar we hebben niet meer over gesproken, maar we hebben het ook beleefd. Ik heb mijn oma erover horen praten. Ik heb mensen erover horen praten. Ik dacht dat ik het nooit zou meemaken. Maar Chandrika Persat Santokhi, de persoon zelf, heeft dus wij Surinamers gewoon laten meemaken. Hetgeen dat we nooit over gedroomd hadden om mee te zullen maken in het leven. En dat is dat ik niet meer gezellig bij mijn Hindustaanse broeders kon gaan. We konden niet meer praten over voetbal, Tori. Dus het moment dat ik naar ze toe ging, moest ik altijd op mijn tenen lopen en dat was ik niet gewend. Maar deze president heeft dat alles weer aangewakkerd. En ik ben blij dat hij de geschiedenis ingaat als de slechtste president ooit. De slechtste voorzitter van de VAP ooit. Hij gaat de geschiedenis in als de enige voorzitter van de VAP die bedankt is geworden. Als we starten bij Lashman, die heeft afstand genomen. Shul Adjoja, afstand genomen. Ramsarju, afstand genomen. Allemaal hebben afstand genomen, maar hij wordt de eerste, niet de president, de eerste voorzitter van de VAP die bedankt zal worden. Dus kortom, die VAP van 2020 tot 2025 moet met wortel en tak uitgeroeid worden. Dus wat we nu hebben gekregen, hebben we als cadeau gekregen van de natuur. Ik zie dat gado no draaien bakaguno. Sabi to gado be boos nou tapu. Waardoor dat soro wan vinga tak e giwan smaf yepi. E gia trouwens strafi fika sha verschil. En gado
Gisra namang Chandrika Prasad Santokhi verzorging wat het niet moet zijn. Ja, want kijk, ik heb met verschillende mensen gesproken. Iedereen praat alsof de verkiezingen bindend zijn verklaard, maar dat is er nog niet. Dat is een grap. Je kan doen wat je wil, de bevolking heeft gesproken. De verkiezingen zijn bindend. Men is nu bezig met allerlei manipulatie en dat soort dingen, maar dat gaat niet meer werken. Dit heeft niet Surinamers bepaald. Dit heeft niet de NDP bepaald, dit heeft niet de ABOP, dit heeft geen Ronnie Brunswijk niemand bepaald. Dit heeft gewoon de Almachtige daarboven heeft dit bepaald. Omdat hij sowieso zag dat Surinamers zelf dit niet zouden kunnen oplossen. Als het aan Surinamers gelegen had, hadden we deze combinatie niet. En als het aan Surinamers gelegen had, welke combinatie hadden we dan? Dan hadden we echt gelopen achter geld. Ronnie Brunswijk schrijft weer geschiedenis na Bouterse, want als ik even terug ga, Bouterse gaat de geschiedenis in als volksmens nummer 1. Hij hield van het land en heeft ook één act gedaan. Hij heeft iets gedaan waar veel mensen niet bij hebben stilgezeten. Als die man zich had aangemeld op de Santo Boma, hadden we Suriname niet meer. Hoezo? Wat er daarna zou gebeuren, zou niet mooi zijn. Die man koos voor Suriname, niet voor zichzelf, want hij is militair, hij kon gewoon gaan zitten. Hij koos voor Suriname, hij koos dan voor de rust. Want niet eens hij zou de mensen in toom kunnen houden, die zouden opkomen nadat hij was aangehouden. Toch? Oké, dus hij heeft gekozen voor de rust en ook gevraagd dat zijn volgelingen in de rust gaan. Ik was één van ze. Toch? En dat hebben we ook gedaan. Ik heb dat ook vaker gepromoot, dat we in de rust gaan. Omdat alleen vanuit de rust we kunnen zien waar we naartoe moeten gaan. Hij heeft dat toen gedaan. Hij is niet geweest. Oké, wat daarna is gebeurd, oké, niet mooi. Ronnie Brunswijk doet nu precies hetzelfde. Omdat ik het altijd zeg, Bakabouta naar Brunswijk. Dan gaat het bij mij niet om wie president wordt. Maar volksleiders, volksmensen na Bouterse is het Brunswijk, ongetwijfeld. Ja. Wat doet Ronnie Brunswijk? Hij kiest, voor het eerst kiest hij niet voor de ABOP. Voor het eerst zie ik hem openlijk niet kiezen voor zichzelf, maar hij kiest voor Suriname. Hij had de keuze om bijvoorbeeld naar een VVV te forceren. Je weet, alles in Suriname draait om geld. Toch? Ze hadden RR-leden en DR-leden kunnen omkopen, want er is genoeg geld. De VAP heeft genoeg gestolen om dat soort dingen te bekostigen. Ronnie Brunswijk heeft al gewerkt met Chandrika Prasad Santokhi en hij is ook een van de eerste personen die is gebeld door Chandrika om een samenwerking aan te gaan. Maar hij kiest dan niet voor de ABOP, want heel wat ABOP'ers staan niet achter deze combinatie. Toch? Heel wat ABOP'ers, niet de combinatie, maar ze staan niet erachter dat hij geen VP heeft gekregen of geen DNA-post. Ik heb een tijdje ook geklaagd, maar op den duur ga je denken van Suriname eerst. Toch? Maar denk je dat hij het wel zeg maar aan zou kunnen, zo weer een post als DNA-voorzitter? Dat is punt 2. Mijn punt is dat hij kiest voor Suriname. En waar hij duidelijk merkt dat hij kiest voor Suriname kiest, hij kiest voor deze combinatie. Omdat het alleen aan de ABOP had gelegen, dat we gelijk een coalitie konden vormen met 34. Gewoon ABOP. Dus ook al wat je wilt zeggen over de ABOP, ook al wat je wilt zeggen over Ronnie Brunswijk, hij heeft gekozen voor Suriname. Want die man kan alles gewoon loslaten en gewoon in de oppositie gaan. Of gewoon Amagonengo Busigo Duenzani. Maar hij wil gewoon vervolg van bestuur. Hij gaat voor goed bestuur. Hij gaat voor transparant. Hij gaat voor een bestuur waar men ziet dat alle bevolkingsgroepen zijn bijeen zijn gekomen. Yes. En dat is eigenlijk wat Suriname wil. Yeah. En hij zegt het ook. Hij wilde heel veel doen, de vorige regering. Maar hij werd onder druk gezet door de president. En het zijn geen zaken, jij als militair zijnde, om steeds te komen klagen van ja, de president, nee. Hij heeft gewoon doorgezet tot het einde. Maar nu vond hij dat het tijd werd om voor Suriname te kiezen. Dus voor deze combinatie om ze te ondersteunen. Voor Assam zit zo snel als mogelijk. Ja, want veel mensen hadden het, zeg maar, voor de verkiezingen hadden ze het erover van, hoe zei de Amane Gweliba-regering? Die man is militair. Hij zegt het vaak, maar daarna luistert men niet. Militairen zelf bekritiseren die man. Dan ben je niet echt een militair, dan ben je een padvinder. Die man is militair, een militair geeft nooit op. Een militair zet door tot het einde. En voor een militair bestaat er geen einde. Wanneer je dood bent, betekent dat het einde. Okay. Toch? En als die man zegt, hij
kreeg het moeilijk, heeft het moeilijk gehad tijdens de regering. Maar politiek-wise is het ongeschikt om steeds te komen huilen van, nee, jij moet een weg zien te vinden om toch voor je mensen daar te staan. En dat heeft hem een leider gemaakt. Dat heeft hem tot een grote leider gemaakt, vooral binnen zijn gemeenschap. Dat hij ondanks die tegenslagen toch bepaalde dingen heeft kunnen realiseren voor, laten we zeggen, de mensen die echt zijn diehard volgers zijn. Dus hij heeft aangehouden, ik vind het niet erg meer. Ik weet niet wat er is gebeurd, dus ik vind dat niet erg. Oké, we komen straks daarop terug. Even over jou. Jij bent zelf je hebt eigenlijk een soort van stage gelopen bij de verschillende politieke partijen. Als ik het goed heb, was je bij de NDP, ben naar de VAP gegaan, daarna ben je naar de ABOP gegaan. Ik ben nooit naar de VAP geweest. Maar je had wel gesprekken met ze. Ja, dus Echte intense gesprekken. Ja, omdat ik nooit praat met persoon 2. Als ik ergens kom, wil ik praten tot persoon 1. Juist. Dus tot de voorzitter van de NPS heb ik gesproken, Gregory Rusland. NPS, ja. De voorzitter van de ABOP. Ik sprak altijd tot de voorzitter van de NDP. Die was ook mijn guru. En ik heb ook gesproken met de voorzitter en een van de hoofdsponsoren van de VAP. Dat was Chandrika Prasad Santokhi toen de tijd. Voorzitter van VAP en Bajalala. Een van de hoofdsponsoren van de VAP. En ik heb die keukens bezocht, doorzocht en geproefd wat ze allemaal gekookt hadden. En toen de tijd zei ik van, weet je wat, er zit niets nuttigs in, ik blijf gewoon waar ik ben. Toen ben ik dan bij de NDP gebleven. Bij de NDP zag je gewoon op de manier wat er gebeurde. Want men moet niet denken dat bijvoorbeeld hoe mevrouw Jenny Simons nu president is geworden, dat de boeven binnen de NDP zijn verworven. Nee, de boeven zijn nog steeds daar. Mevrouw Jennifer Simons krijgt van mij mijn volle ondersteuning. En daarom roep ik ook Surinamers op om die mevrouw de volle ondersteuning te geven. Tenminste als je de democratie respecteert. Dit is de democratie heeft gesproken en jij als nationalist dien je dan daarbij neer te leggen en te zorgen en te motiveren voor burgerparticipatie. Maar dat wil niet zeggen dat met de eerste vrouwelijke president dat de boeven binnen de NDP niet meer zijn. Dat de boeven binnen de NPS er niet meer zijn. De boeven binnen de ABOP er niet meer zijn. Die boeven zijn er nog steeds. Dus hoe gaan we dat aanpakken? Dat is voor mij het mooie. En dat is voor mij de uitdaging als mevrouw Jennifer Simons, president straks. Eerste vrouwelijke, ik ben zo trots al. Want ik wil altijd een vrouw hebben, maar ik vond het nog niet ready. Tijdens dit jaar is het nog niet ready voor een vrouwelijke. Maar ik merk dat ze personen heeft achter haar, die ballen hebben, die er toch kunnen leiden om die Jennifer Simons te zijn die we eigenlijk nodig hebben voor Su, behalve moeder. Het gaat nu zijn... Nee, we hadden het erover, je politieke stage. Nee, mijn politieke stage bijna... Ja, kijk, want nu heb je, laten we zeggen, je hebt je huis gevonden. Je bent ABOP'er. Nee. Nee, corrigeer het. Het is niet mijn huis. Nee, maar oké. Wat is het? Ik ben op dit moment geen ABOP'er meer. Hoezo? Nee. Ik ben bravotist, dat bleef ik. Oh, je bent bravotist? Ja, maar ik ben geen ABOP'er meer. Ik ben ABOP'er het moment dat we gaan stemmen naar het stembus moeten. Ja. Het moment dat de verkiezingen voorbij zijn, ben ik weer nationalist en dan kies ik een leider. Ja. Ik ben nu gewoon Surinamer weer. Ja. Toch? En ik heb een leider. En dat is Bravo, Ronnie Brunswijk. Dus ik ben bravotist. Oké. Toch? ABOP zit in de... Ja, zo denk ik. Ja, zo denk ik. Tot dus je bautist en je bravotist. Ja, dus tot 25 mei, totdat we naar de stembus gaan, promote ik een partij. Praat ik voor een partij. Toch wil ik je uitleggen wat de partij kan doen, wat de partij wil doen. Maar na 25 mei ben ik gewoon Subrano weer. Dezelfde activist die je kent. Yes. Dus ik ben geen ABOP'er meer. Ik blijf gewoon bravotist, maar gewoon Suriname. Dus ABOP zit nu in de regering, wat moet ik doen? Dus als ik iets zie dat verkeerd gaat waar de minister van ABOP zit, dan moet ik rustig zitten. Nee. Yes. Dat kennen jullie Subrano niet. Yeah. Ik ben nu gewoon Surinamer weer, maar bravotist. Okay. Toch? Dus ik heb geen partij. Ik heb geen lievelingspartij. Ik heb geen favoriete politieke partij. Ik sta achter ideologieën van personen en van organisaties. Niks anders. Ja. Dus ik ben nu geen ABOP'er meer. Nou, dat verbaast me eigenlijk, want je kwam echt over als te zijn ABOP'er. Ik ben ABOP'er tot 25 mei 2025, totdat we hebben gestemd. Als we nu weer naar het stembus moeten gaan in 2030, dan ben ik weer ABOP'er toch? Weet je dat zeker? Ja, sowieso. Omdat ik de plannen van de ABOP ken. Maar kan het niet zo zijn, gezien je
geschiedenis dat je bijvoorbeeld naar de NDP gaat. Dat of is- naar NPS. Nee. Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampung fui ala Nee, dat is het wat Surinamers achterhoudt. Mijn geschiedenis, daaruit heb ik geleerd. Ja. Nu ben ik een iets oudere man, ik ben 45 plus. Dus ik kan besluiten nemen nu, gewoon in mijn eentje, zonder advies. Kan wel af en toe, maar ik ben 45 jaar, vergeet niet. Dus ik heb geleerd uit het verleden. Ik wil niet steeds van de hak naar de tak gaan. Ik ga proberen de fouten te maken binnen de ABOP, met de ABOP en samen met de ABOP te zien die fouten te corrigeren. Dus niemand hoeft te verwachten dat ik naar een volgende partij ga. Oké. Maar heb je dan geen enkele politieke ambities? Nee, je hebt me niet op een kandidatenlijst gezien toch? Nee, maar ja, Nee. je hoeft niet op een kandidatenlijst te staan om iets Nee, te... ik ben niet. Ik heb om geen een politiek. directeur Voor mij heb ik te geen zijn. politieke ambities. Ik heb ze niet. Dat zeg ik toch, ik kan lopen achter de ideologie. Ik kan een partij ondersteunen die bepaalde plannen heeft. Maar ik heb niet echt politieke ambities. Ik denk niet dat ik thuis hoor in de Surinaamse politiek. Nog niet. Misschien als de Surinaamse politiek een beetje is gaan veranderen. Over 5 jaar, over 10 jaar. Wat zou volgens jou moeten veranderen dan? Nou, die soort van partijloyaliteit. Het irriteert me. Het moment iemand zegt, mina jaja NPS'er, mina stomvoeter NDP'er, dat ding is rommel. Ik wil loyalisten zien van Suriname. Suriname, je moet een loyalist zijn van je land. Toch, je partij kan je volgen of ondersteunen. Maar je kan niet, mina man, dit is mijn partij. Voorzien dit is Bouta, dit is NDP. Ik ben toch 45 plus nu. Je moet toch anders gaan leren denken, anders groei je niet. Ja, dat is Ik waar. ben gewoon nationalist, ik ben Surinamer. En ik kan een partij ondersteunen tot na de verkiezingen. Na de verkiezingen, met King Cabril. Ja, met King Cabril, dan ben ik tronco een Sibano Piqué bakken. Dus het is precies dezelfde kritische Sibano Piqué die je hebt gezien. Die heb je nu hier zitten. Geen abopper. Geen aanbopper, maar een bravotist. Bravo test. Juist. En wat zijn de... Als je hebt Bouters als guru gehad, nu heb je als leider Bravo. Het zijn volksmensen. Het zijn volksmensen, het is niet dat het onder banken en tafels schuilt. Je ziet gewoon die mannen hun inborst. Het zijn 2 ondeugende jongetjes geweest. Toch? En ik ben natuurlijk ook geen lievertje. Dus je ziet een soort van, hey, weet je, kom eerlijk, hoe was straatje boy? Kom op, ik nog wakabaka een vriendje. Ik kan zien normelijk vriendje, maar goed eerlijk, ik nog wakabaka een ponk toch? Bravo, Bouta. We horen het op dat die. De traman, zoveel vooruitschouder kan niet aanbieden voor hun intelligentie en voor hun scholing. Maar voor nu zie ik ze niet mijn leider zijn. Toch? Ik zie nu Ronnie Brunswijk. Omdat de persoon die nu het dicht bij de bevolking is Ronnie Brunswijk. Maar velen klagen dat het etnisch is, dat het voor een bepaalde Klagen groep gaan is. ze gaan altijd klagen. Nee, maar het is eigenlijk ook wel zo. Hij zegt het ook zelf. Hij heeft Wat het zelf zegt hij? gezegd. Wat heeft hij? In de, van ja, onze eigen mensen even, wat naar zo ego. Dat Kijk, een bepaalde uitspraak heeft hij Ik ga gedaan. je zeggen, die man heeft zo'n grote mond. Hè? Wanneer hij praat, mijn visa, wat man dat atitok. Bijna zo lang aan het was aan de visa bokosis revie lafu. Ik ga je vragen misschien, ga een beetje dicht bij die man. Go dicht bij een man dat je staat naar een libis man. Precies, je hebt een neef of een oom of een brada sa op bepaalde sansa Ronnie Brunswijk abi, sa you no lobby. Maar kan de 3 neef of you op de 3 sandati, maar ik op alle 3. Dat is misschien het verschil. Maar ga dicht bij die man. Probeer die man beter te kennen. De shit ook nog gewoon een blakke boter zetten. Ook precies dezelfde dingen heeft die man. Die man houdt van het land. Die man houdt van zijn mensen. Maar man lopen money toe. Maar lopen egi ek toe. Maar lopen egi manier. Waarom moet je veranderen voor Surinamers waarvan het grootste deel ondankbaar is? Waarom moet je bepaalde offers nog brengen voor een grote groep Surinamers die het niet snapt? Die het niet beseft? Ronnie Brunswijk is gewoon op zijn gebied Sibrano Piqué. Ik ben toch activist? Ik krijg nog nooit echt die ondersteuning, maar ze weten dat ik het voor hun doe. Ik hoef het niet te doen. Dus misschien gewoon dat als zij tegen mij dat toe, dan tegen dat ik maar grond. Ze kennen je niet, ze zien je op een afstand, ze horen over jou, maar ze vergeten één ding. Als ik zo'n slecht verleden heb gehad, kan ik niet live komen op Facebook. Weet je hoeveel willen komen praten?
Weet je hoeveel praters we hebben in Suriname? Maar hun geschiedenis, hun verleden, laat het niet toe dat ze voor de media verschijnen. Ze zullen wel zulke mooie boodschappen hebben. Toch, ze zullen zulke, geloof me, ze kunnen niet. Dus give me is je roeping die is net. Nou echt, waarom? Mijn verleden heeft me geholpen. Nooit meer schroten, nooit meer, snap je toch? Dus dat soort dingen hebben me geholpen. Nooit meer naar qua oemansma, nooit meer gebruikt miswerk op chiningre. Dus er zijn heel veel dingen die je als man te schande kunnen zetten, toch? Ja. Maar ik heb die dingen niet gehad. Waardoor ik nog de ruimte krijg om gewoon op media te komen. Vrij. Dus alles dat je gaat horen is wat men denkt. Wat men vermoedt. Maar echt te bewijzen dat ik bepaalde dingen heb gedaan, kan niet. Dus dan ga je zeggen, voor nu, de enige leider op dit moment in Suriname is Ronnie Brunswijk. Geen politieke leider, want politiek, up one to skills, maar ik bewonder hem nog niet echt in de politiek. Maar als persoon, als leider, als volksmens, petje af. Oké, de ABOP heeft meer stemmen gehad, deze verkiezing. 2000 stemmen meer dan de vorige verkiezing, heb ik vernomen. Hoe verklaar je dat? Zijn er die first voters? Of? Niet de ABOP. Ik complimenteer niet de ABOP voor die plus stemmen. Okay, ik complimenteer Ronnie Brunswijk. Oh, Ronnie Brunswijk. Ja, Ronnie Brunswijk. Als je ziet dat maar twee mensen, twee kandidaten van de ABOP boven de 1000 stemmen hebben gehaald. Dan moet je zien dat het gewoon om de persoon Ronnie Brunswijk gaat. Dus daarom moet je hem niet onderschatten. Nou, liederen gewoon, die man heeft gewoon nu 18.000 mensen die op hem hebben gestemd. Dat je tak, oké, trouwens, dat kan je want 3.000, nou, maar money. Maar 15.000 dan. 15.000 af, de money toch? Ja toch, dus nodig op dit moment de meest gegroeide politicus in Suriname. Dat is Ronnie Brunswijk. En dat zie je in cijfers, dat zie je in verworvenheden, dat zie je aan die man zijn manier van praten nu, dat zie je in de omgang van die man nu. Die man heeft gewerkt aan zichzelf. Dus de onbetwiste persoon die het meest gegroeid is nu in de politiek zijn de ABOP en Ronnie Brunswijk. De NPS zelf heeft ook 6 zetels, maar de NPS heeft een terugval van bijna 3000 stemmen. Klopt, ja. Desondanks hebben ze 6 zetels. De ABOP die 8 zetels had vorige verkiezing, heeft een terugval van 3 zetels, maar ze hebben meerdere stemmen. Dus men moet zien dat men achter Ronnie Brunswijk heeft gestaan. Zijn kruis is groter geworden, ik ben nu ook bij hem. En met mij vele anderen die stiekem mij hebben gevolgd. Toch? Dus eerlijk gezegd, nee. We gaan steeds blijven groeien. Ik hoop ze dat. Maar ze gaan voor deze 4,5 jaar weer zonder Piqué moeten groeien. Het zonder Piqué moeten doen. Waarom? Ik ben geen ABOP'er, nee. Ik ben Suriname. Maar je ondersteunt ze toch? 6 maanden voor de verkiezingen ben ik weer daar. Oké, op zo'n manier. Die 4,5 jaar ben ik geen ABOP'er. Die 4,5 jaar ben je gewoon Suriname kritische burger, activist, als het nodig is. Bravo, ja. Blijf je zo kritisch ook tegenover de ABOP? Maar dat zeg ik, ik ben geen ABOP'er op dit moment. Ik ben Surinamer, maar bravo, het maakt niet uit. Ik was NDP'er. Ja. En ik had toch kritiek tegen Bouterse. Juist. Dus wat is het verschil van Ronnie Brunswijk met de ABOP dan? Nou, misschien omdat het beleid een beetje anders was. Daarom stel ik het. Want kijk, de afgelopen 5 jaar zijn veel mensen om hun mening opgesloten geweest. Of opgeroepen op het politiebureau. En nu, ja, als je te veel kritiek zou kunnen hebben op misschien de persoon Brunswijk, zou je misschien in de problemen kunnen komen. Ik ben 5 keer aangehouden door deze regering. 5 keer opgesloten en 7 keer aangehouden. Ja toch? 7 keer aangehouden, maar 5 keer opgesloten. 2 keer 5 dagen, 2 keer 7 dagen, 1 keer 25 dagen. Zo. Gewoon voor de fond. Maar serotomie, kidnap niet serotomie. Creëer waar reden, potibab. Dat is spannend. Nu gaat de democratie leven. Vandaar dat ik deze regering wil ondersteunen. Want je gaat de democratie zien. Het enige verschil dat je hebt van Bouterse en Ronnie Brunswijk. Bouterse was president toen. Ik was NDP'er en NDP zat daar met 26 zetels. Dus ze hadden het ja-woord. In Ocanes de Medaga Atakjakaba was van Bouterse. Daarom heb ik me bij regel kritiek gericht. Maar het enige verschil nu is, Ronnie Brunswijk doet weer mee aan een coalitie. Dus
Je moet niet vreemd omkijken als je ziet dat ik niet gericht op hem mijn kritiek uit. Behalve als het komt vanuit een ministerie Juist. waar een van zijn personen aan leiding geeft. Klopt. Dus je moet me niet... en ik denk dat ik de ruimte ga krijgen om te protesteren dit keer. Waarom niet? Ik zie gewoon dat dit is gevormd. Dat gaat ook vormen een coalitie. Oké. Toch? En if gado ang gun me, fugo lei mi normal libi baka, me go kot mi wiri demi presi, mi naf go weer mi eden ang asani, mi den gado ang gun me, da au zitten gewoon lek van amos de. Ik denk dat we misschien gaan fouten gemaakt worden in het begin. Je ziet het zijn zo gaan, het is bijna, ik zou niet zeggen schijnhuwelijk, maar het zijn mensen die rivalen zijn geweest van elkaar in het verleden. Precies. Dus die dingen, in het begin zal het mooi lijken, daarna weer niet mooi. Er zullen spanningen zijn, er zullen vele ontknopingen zullen er ook komen. Door Daladis Revi, maar dat maakt het ook mooi, dat maakt het ook mooier. De NDP weet dat de NPS op ze let. De NPS weet dat ze moeten altijd doen alsof ze beter zijn dan de NDP. De ABOP is daar, ze zien als underdog, we moeten harder ons best doen. Dus dit gaat werken. Ja. De A20 wil zich bewijzen, weet je, dus iedereen gaat proberen naam te maken en dat gaat Suriname te goede komen. Iedereen gaat proberen naam te maken. Het is niet 2 mensen, maar eentje maakt zijn oog dicht, dat doe je nee. Ja. Het is, dus regeren die zie, nou gewoon regeren voor zijn bedrijf. Dus je bent eigenlijk een beetje benieuwd naar hoe het zal lopen. Ik weet bijna al hoe het zal lopen. Oké. Ik weet sowieso, zelf thuis bij jou met je broers en je zuster heb je pas kisses. Dus regeren is een missie vooral met een vrouw, Jenny Simons toch? Vooral met Jenny Simons bijvoorbeeld als persoon die al deze mensen van dichtbij heeft zien groeien of zien falen. Ze heeft Somohadjo al een tijdje meegemaakt. Ze heeft Ronnie Brunswijk zien groeien. Ze kent NPS al in Rusland. Dus ze zit daar, ook als oudste. Hè? Ja, toch? Ze is 70 plus, toch? Klopt. Behalve Somo. Trouwens, die moet willen ze hangen. Maar die zei dat hij was gestopt, toch? Toch? Dus die vrouw gaat daar zitten als grote zus. We zeggen niet als moeder. Nee. Voor de Surinamers zal ze mama zijn. Maar ze gaat daar zitten als big sister. En jij weet sowieso dat je pas in de politiek bent en dat je altijd rekening moet houden met haar, want politiek torin of koning. Dus agers me chikba van hij praat daar ook op. Ja. En dat het eindelijk een moment is geworden dat we niet zo corrupt meer zullen zijn. Niet meer zullen denken aan onszelf eerst. Maar ook zullen dat eindelijk een regering komt die rekening, dat was zijn moeder, die rekening houdt met Surinamers. Wij willen geen rekening meer houden met beleidsmakers. Met FINE moesten we met SAP, structureel aanpassingsprogramma, op een Tayubere. Met Bosje was het weer iets. Met Bouterse was het precaire situatie. Met Chan was het weer. We willen nu eindelijk een regering die ook meevoelt met ons. Een regering die meegaat. Toch? Dus, boy, ik hoop het beste. En ik weet dat het goed komt met ze. Nou, dat hopen we allemaal. Is er nog iets dat je wil meegeven aan de samenleving? Er is niet dat ik wil meegeven, maar ik wil wel een bijdrage leveren aan een positieve start van deze regering. Maar daarop gaan we een andere keer terug opkomen, maar iets wat dieper. Ik had een aanklacht ingediend, internationaal, tegen de staat Suriname. En die had toen als president, Chandrika Persat. Ik praat nu als toen al, voor mij is het toch? Kan niet wachten. Ja, maar stel dat het... Nee, er is geen enkele nee, maar stel dat hij zegt van, ik ga naar de hij zegt niet, hij wilde de dictatuur. Ja. Maar we hebben niet lang geslapen. We zijn opgestaan, dus we belanden niet in de dictatuur. Okay. De democratie heeft nu overgenomen. Toch? Oké. Dus ik wil niet praten over stel. Stel niks, we zijn toch Surinamers? We zijn Surinamers, maar realiteit is dat de verkiezingen nog niet bindend zijn verklaard. Oké, laten we gewoon afmaken wat ik wil afmaken, want dat gaat niet werken. Dat gaat niet werken. Dat was ik de eerste activist tegen hem, dan word ik weer de laatste tegen hem. Oké, goed. Toch? Zie je bij Nijpoer niet dat misstoot? Nee, go door. Waar waren we weer? We waren bij, waar waren we? Want ik voer niet afstand. Ja toch, omdat je het niet dis, ik ga dit, nee, dit is bindend. Boris, waar waren we? Dan moet je het even snappen. Ja, maar terug naar mijn aanklacht. Ik had de aanklacht gediend tegen regering Chandrika Persat Santokhi Ronnie Brunswijk. En de PG heeft ook een mail. Ik weet niet waarom niemand daarover praat. Want als ze die mailtjes krijgen, krijg ik ze ook.
Ja toch, ik ben de aanklager toch? Juist. En ik zie dat niemand niks zegt. Maar ik ben opgeroepen, eerste week van augustus. Toch, gaat het zaakje voor. En ik weet dat de aankomende regering democratie ondersteunend zal zijn en zal fungeren, dat zie je al. En dat ze bijvoorbeeld geen schuld daaraan hebben. Ondanks Ronnie Brunswijk die nu erbij komt, Gregory Rusland die weer erbij komt en sommigen die weer erbij komt, er ook betrokken zijn. Ja, Daaruit bestond de staat. klopt. En die NPS, VAP, ABOP, PL. Juist. Toch, niemand moet maar zeggen ABOP of VAP, no. Alle wetten die waren aangenomen tijdens het beleid, waren al aangenomen voordat de NPS uit de regering stapte. Ja. Oké. Ik wil in ruil daarvoor, ik wil niet, graag in ruil daarvoor, ik wil hun alle rust gunnen. Er zijn 3 mensen aangehouden in de case van de 8 december moorden. Het gaat om de heer Stefanus Dendu, Mibijomu Pabrondi en meneer Jeffrey. Meneer Iwan Dijkstil. Ik heb graag dat de man dat hij een soort iets wat mildere straf. Dat ze misschien een huisarrest krijgen of een iets wat mildere straf gezien die man hun gezondheidssituatie. We kunnen erover praten, dus er komt wel een officiële brief nu gericht naar de komende regeerders. En dan kunnen we gewoon, dan kan Ango aankomen. Yes. Meer de rust dat meneer moeilijk kunnen. Plus met een bonus, 1,5 jaar met een vrij voldoende. Wie zou doen, me hoor niet meer voor. Ja, me hoor niet meer voor, want er komt wel iets. Dat is ten goede van Suriname. Ik ga starten, men mag het ook weten, met een algemene vakbond. Oké. Je ziet een boekzet daar. Ik was bezig een boek te lezen toen je daar kwam. Toch? Ik ben nu bezig mezelf iets beter te scholen. Ja. Om meer achter bepaalde dingen te komen. En dan wil ik starten met een algemene vakbond. Dus die worstman is ook bij ons aangesloten. Juist. De taxichauffeur ook. Dus iedereen die leerkracht is ook daar aangesloten. Algemene vakbond. Waarom? Waaruit komt dat voor? Omdat de vakbonden nu in Suriname allemaal gepolitiseerd zijn. Elke vakbondsleider heeft een politieke partij. En ik wil meegaan met de nieuwe denkwijze dat ik nu wil implementeren. Ik ben meer bezig met een nieuwe mindset. Toch gewoon Suriname eerst, dan je partij. Je partij is later. Toch? Dus daaraan gekoppeld wil ik beginnen met een algemene vakbond. En dat komt binnenkort. Okay. Dus misschien in de loop van deze regering, misschien volgend, misschien januari 2026 start ik daarmee. So, Maar ga ik het launchen? Je hebt veel op je bord. Want even terug naar die aanklacht. Waarom heb je de staat precies aangeklaagd? Wat was de aanklacht? Voor die aanhoudingen, voor mijn armbreuk, dus alles bijeen. Zo. Ja. Oké. En daarvoor is de staat verantwoordelijk gesteld. Oké. En het is een grote kans dat je die gaat winnen. Nee, ik zit aan de winnende kant toch. ik leef in een republiek, democratie hier, vrijheid van meningsuiting. Je gebruikt een wet tegen mij die niet eens was aangenomen voordat we politiek hadden in Suriname. Een wet van gouverneur Dijkstra. No. Ja. Dat is sowieso sta ik aan de winnende. En die wet is ook afgekeurd, of het wordt niet meer gehandhaafd in Nederland. Die zo'n wet hier had voorgeschreven. Zit het 2021, majesteitskennis en dat soort dingen. Ja. En terwijl je het hier voor mij aanhaalt, dat je me daarvoor hebt opgesloten. Dus ik sta aan de winnende kant. Nou, dat is een mooi geluid. Er zit veel op je agenda. Dus dan gaan we elkaar sowieso zeker nog spreken. Ja, ik werk tot 2029 en half. Want 2030 gaan jullie zien waar ik naartoe wil. Zo, nou, ik ben benieuwd. Wat voor ambities kan je alvast iets zeggen 2030? Het is een strategie en een strategie bespreken niet. Maar ja, nou, maar we volgen je wel. Misschien kunnen we het ontcijferen, toch? Dat kan wel. Dus nou, in ieder geval bedankt voor je gesprek. En ja, we blijven je volgen. Het zijn mooie punten die je zeg maar op je agenda hebt. Dus we houden iedereen op de hoogte waarmee jij ook bezig bent. En onszelf natuurlijk ook. Ja, dus daarmee gaan we dan afsluiten, mensen. Ja, jullie hebben het gehoord van Cibrano Piqué. Meer bekend als Cibrano de Eerste. Ook als de stem uit Onverwacht. Bosse Kondre. Bosse Kondre. Daar hebben jullie het allemaal van mogen horen. Hoe hij erover denkt. Wat zijn volgende stappen gaan zijn. Nou, blijft u ons volgen voor de updates. Ik ben Natasha Conrad. Achter de camera staat Boris. Fijne dag.
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.